Hoe fascinerend werkt het brein van iemand die schizofreen is? Hoe graag willen we weten wat iemand met schizofrenie doormaakt? Een van de films die dit schijnbaar het beste weergeeft is het indringende Clean Shaven van regisseur Lodge Kerrigan, ook bekend van films als Claire Dolan en Keen. Clean Shaven vertelt ons het verhaal van de aan schizofrenie lijdende Peter Winter, die klaarblijkelijk ontsnapt uit een instelling en koortsachtig op zoek gaat naar zijn dochter. Het lijkt alsof Peter op zijn zoektocht ook moorden pleegt, al zien we dit nooit werkelijk gebeuren. We zien slechts de dode lichamen en vermoeden sterk dat dit het werk van Peter is. Terwijl Peter op weg is naar zijn dochter, zien we met welke vernietigende ziekte hij worstelt. De stemmen die hij hoort, geschreeuw en automutilatie. Peter Green, de acteur die Peter Winter tot leven brengt in Clean Shaven, doet dit op indringende geloofwaardige wijze. Het is heftig om te zien hoe hij het isolement en de eenzaamheid van Peter weergeeft. De indringende sfeer, voortkomend uit de stemmen die Peter hoort, is af en toe ondraaglijk, wat nog eens extra wordt versterkt door de zelfmutilatiescènes, zoals bijvoorbeeld de scène dat hij zichzelf expres snijdt met een scheermes en als bruut hoogtepunt het moment dat Peter ervan overtuigd is dat er een zender is geplaatst in zijn vingertoppen en hij deze probeert te verwijderen met een pen door zijn nagels los te wrikken. Als dit ook maar enigszins in de buurt komt van wat iemand met schizofrenie doormaakt, kun je je nog beter voorstellen hoe beangstigend dat moet zijn. De soundtrack van de film is ook briljant. En dan heb ik het niet alleen over de muziek, maar ook over de geluiden. De angstaanjagende geluiden. De stemmen die je hoort en niet altijd kunt verstaan. Het geeft de film een dreigende, zenuwslopende sfeer. Clean Shaven is een zogenaamde underground film. Na de release in 1993 werd de film eigenlijk vergeten. Ik kwam de beschrijving en titel van de film tegen in een boek over obscure films en mijn nieuwsgierigheid was gewekt. Uiteindelijk heb ik de film weten te bemachtigen en daar heb ik geen spijt van. Clean Shaven is een geweldige film. Niet alleen vanwege het beangstigende en de fascinerende kijk in de wereld van de schizofreen, maar ook omdat de film er prachtig uitziet en er zeer goed in geacteerd wordt. En een ijzersterke soundtrack biedt. Clean Shaven is niet een film voor iedereen. Verwacht geen standaard drama over iemand met schizofrenie, maar een indringend, beangstigend en confronterende film. Clean Shaven krijgt van mij 4 sterren. Heb je deze film nog niet gezien? Ga het dan doen. Heb je Clean Shaven wel gezien? Deel je mening. Laat een reactie voor me achter. En ik zie jullie graag terug bij de volgende recensie.